Leerlingen uit groep 8 van de basisschool in Friesland krijgen vaak een te leeg scholadvies voor het voortzet onderwijs. Blijkt uit een analyse van de onderwijsinspectie. 1 op de 10 schoolbaan krijgt een te leeg advies. In de grote steden in het westen krijgen leerlingen juist een te heeg advies. Personeel in Friese ziekenhuizen is volle minder vaak slachtoffer van fysiek of verbaal geweld in vergelijking met de rest van het land. Uit onderzoek van het AD doet blijken dat hulpverleners gemiddeld 12 keer op een dag met geweld te krijgen hebben. In Friesland leidt het gemiddelde op zo'n 2 keer per week. Geweld komt het meest voor bij de spoedeisende hulp. Op de vleembasis Ljouwert begint de internationale oefening Frisian Flag. Naast Nederlandse F-16-vleenders door straaljagerpiloten uit Polen, België, Frankrijk, Zweden en Duitsland de komende dagen mei om verschillende vleenoefenings waarbij oorlogssituaties nijspelen worden. Een oude Duits echtpaar is juist in het wetter rekken doet ze haar een boord onlezen wonen bij een steger bij Treijenhoers, tussen Grauw en Watten. Het duo vol in het wetter en rekken onder kwollen. De man en de vrouw binnen tot de brandwacht met een ambulanceboot uit het wetter hellen en naar het ziekenhuis bracht. Joen vannacht restig waar met opklarings en temperaturen om de 1 graden heen. Monieren is zinnen, maar letten neemt de kans op een regenbui. Het wordt een graad als section bij een matige ontkrachtige zuidwestenwind.